Mijn herinnering is zwart. Vroeger had ik een kip, een zwarte kip. Altijd als ik buiten zat, kwam hij naast me zitten. Samen op het gras, in de zon. Vaak probeerde hij te vliegen, maar zijn vleugels werkten niet mee. Hierdoor kwam hij bij me op schoot zitten en zocht voor troost, omdat hij niet kon vliegen. Mijn kip was bijzonder. Hij maakte een soort halve koprol, net een hobbelpaard. Soms viel hij om en kon hij niet meer zelf opstaan. Dan moest je hem optillen en weer op zijn pootjes neerzetten. Zodra hij weer stond, kon hij weer rollen in het gras. Ik hield van mijn kip, omdat hij niet helemaal klopte. Mijn herinnering is zwart, net als mijn kip.